Zo te zien zijn we geland in het oude Rijk van de Draak. Ha, en dat daar is zeker een van de draken. Dat was een domme vraag. Deze boot wordt een smurfig kamp als het water eruit is. We zouden veel sneller klaar kunnen zijn als iedereen een handje meehielp. Doe jij nou ook eens wat, brilsmurf? Wie, ik? Bravo, goed zo, smurfen. En willen jullie me nu niet meer storen? Ik zit te studeren. Oh ja? Studeer hier maar op. Waterhoos is saai. Daarom heb ik iets heel lolligs meegenomen. La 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 la. Oh, wat smurfig. De mensen die hier woonden gaven elkaar cadeautjes, net als wij. Hun cadeautjes waren knalgoed, net als bij ons, Smurfin. Smurfertoeters, laten we ons hoofd koel houden. Ik ga de omgeving verkennen, Smil Smurf. Misschien heb je zin om mee te lopen, hè? Neem Brilsmurf en Lolsmurf ook mee. Smulsmurf en u hebben vast meer aan ze dan wij. Moet je kijken. Allemaal grote, glinsterende rijstvelden. Klaar voor de oogst. Echt iets voor mij, een rijstenbrei. Pas op, Smurry. Wat een geluk. Ik vind een lekker koekje. Grappig dat je dat zegt, Smulsmurf. Want dat noemen de mensen hier een gelukskoekje. Ja, omdat de bakker een voorspelling in het koekje stopt. Zoals deze hier. U zult een onverwacht genoegen op uw pad vinden. Tje, dat klopt precies. Nou, als jullie het niet erg vinden, Smurfjes, dan laat ik jullie rijst plukken en ga ik weer de paden op en de lanen in. Ik heb ineens een fantastisch idee. Ik ga zelf gelukskoekjes van rijst maken en ze opdienen als lunch. Dat is een fantastisch idee. Vooral als ik alle voorspellingen schrijf. Hey, dat lijkt me heel leuk. Ik wil ook met de koekjes helpen. Goed, jij mag ze uitdelen. Jij mag ze uitdelen. Wat saai. De wijsheid die je zoekt is dichtbij. In mijn laatste deel van citaten van Brilsmurf. Laat me niet lachen. Ik kan ze veel leuker maken dan hij. Kijk, een roze voorspelling voor Smurfin en een groene voor Klungel. Wat een kleurrijk gevoel voor humor heb ik. Ik kan haast niet wachten om de Smurfen deze gelukskoekjes te laten proeven. Eigenlijk kan ik helemaal niet wachten. Hey, bewaar wat koekjes voor mijn wijze voorspellingen. Hey Brilsmurf, grote Smurf wil dat je hem helpt met de tijdkristallen. Echt waar? Ik bedoel, natuurlijk. Het is grote Smurf kristalhelder geworden dat hij niet zonder mijn onschatbare hulp kan. Denk eraan, Smully. Het is altijd leuker om te geven dan te krijgen. Smurfjes! Deze koekjes bevatten jullie persoonlijke toekomstvoorspelling, geschreven door ondergetekende Brilsmurf. Zoals altijd is jouw advies weer onverteerbaar. Ach, het geeft niet wie het geschreven heeft. Het blijft een smurfig idee. Aan het eind van het stenen pad
Wat vindt u een grote schoonheid? Hier is toevallig een stenen pad, Smurfin. Waarom ga je niet kijken? Oh, wat een schitterende, prachtige bloem. Oh, hoe kon Brilly nou zo'n mooie voorspelling schrijven die echt zo uitkomt? Oh, ik heb absoluut helemaal nergens trekkens onder mijn spiegel. Wat heb ik nu aan een koekje als ik mezelf niet kan zien eten? Lees je voorspelling nou, Hippe. Misschien word je er wel vrolijk van. Uw geluk is bijna binnen handbereik. Oh, waar? Waar? Oh, alle smurfen. De voorspelling is uitgekomen. Zoek het hier bij de rivier. Juik! Smurfs voorspellingen zijn steengoed. Zoek het hier bij de rivier. Brilly, wil je ons nog meer voorspellen? Ja! Natuurlijk, beste smurfen. Ik zal er meteen aan gaan werken. En ik ook. Mijn vorige voorspellingen waren heel leuk. Maar mijn volgende zijn veel leuker. Pluk het vieste onkruid dat een ieder laat staan. En prachtige bloemen zullen voor u opengaan. Rol de grote rots naar de hoogste top. En er is vreugde en blijdschap volop. Uw schoonheid gaat met sprongen vooruit. Als u op uw kop staat richting zuid. Oh, jakkes, deze netels ruiken wel vreselijk vies. Maar als ze eenmaal in bloemen veranderd zijn, is alles perfect. Dat van die schoonheid weet ik niet. Maar ik zie mezelf wel van een heel andere kant. Jamer, ik hoop dat dit zware werk me een boel vreugde oplevert. Potige, het is erg stil geweest. En ik vraag me af of... Alle smurfen. Ze zijn door het dolle heen over mijn voorspellingen. Smurf, wat is hier allemaal aan de hand? Volgens jouw voorspelling zou ik een veren matras krijgen als ik op een stapel hout ging liggen. Maar ik krijg alleen maar rugpijn. Ik heb die rare voorspellingen niet geschreven, grote smurf. Ik bedoel, ik heb natuurlijk wel voorspellingen geschreven en zo, maar beslist niet van die vreemden. Brilsmurf, ik wil geen smoesjes van jou horen. Ik wil dat je onmiddellijk een einde maakt aan deze onzin. Ja, grote smurf. Ik snap niet wat er mis is gegaan. Hé, mijn mandje met voorspellingen. Iemand moet hem verwisseld hebben voor een mandje met andere voorspellingen. Het enige wat leuker is dan deze voorspelling is het gezicht van Klungel als hij hem leest. Ik had het kunnen weten. Het is allemaal jouw schuld, Brilsmurf. Best grappig, hè, Brilsmurf? Mijn briljante reputatie verwoesten is niet grappig. Ik wil dat jij alle smurfen vertelt dat jij deze malle voorspellingen hebt geschreven. Oh, oké. Ik ben er. Nou is het tijd voor een beetje vreugde. Vreugde, ik ben het Klungel. Kom maar tevoorschijn. Vreugde, waar ben je? Jamer, misschien heb ik de voorspelling wel verkeerd gelezen. Hoe meer stinknedels ik pluk, hoe meer prachtige bloemen ik zal hebben. Ik wou dat ik kon zien hoeveel netels ik nog moest plukken. Ach, Brilsmurf, laat je niet klein krijgen door een grapje. Zo erg is het toch allemaal niet? En het is zeker ook niet erg dat die rots op Klungel rolt. Oh, op Klungel rolt? Jamer! Rots op hoor! Dit was het grootste geval van paniek dat ik gezien heb. Ik zie nog een veel groter geval van paniek. Jakkes! Pas op, Smurfin! Help! Oh, Jamie, hoe kunnen we Smurfin redden? We zijn nooit op tijd beneden! Nee, wij niet!
hartelijk bedankt, Lolsmurf. Dankzij jou zijn mijn gelukskoekjes veranderd in ongelukskoekjes. Oh nee, we moeten Hip redden! Eindelijk. Helemaal schoonheid van D tot top. Hé, hey, zat meneer. Jullie verprutsen alles voor mij. Na een lekkere, rustige wandeling is het heerlijk om even... te rennen voor je leven. Vlug, Brani Smurfen. Spring in de boot. Smurf, ik wil dat je voortaan alleen maar onschuldige en veilige grapjes uithaalt, begrepen? Goed, grote Smurf. Lol, Smurf, jij moet mij ook nog je excuses aanbieden. Je hebt gelijk, Brilly. Hier heb ik een heel speciaal verrassingshoekje voor je. Dankjewel, Lol, Smurf. Uw gelukskoekje zal inslaan als een bom. Heel grappig, Lol Smurf. Dat vond ik ook.